Verzoekt de griffier de getuigen binnen te leiden. Goedemiddag iedereen, ik open deze vergadering. Aan de orde is het openbaar voor van de heer Everts. Meneer Everts, welkom namens onze parlementaire enquêtecommissie woningcoöperaties. Als commissie doen wij onderzoek naar werking en opzet van het stelsel van de coöperaties en ook naar incidenten die daar plaatsvonden. En daarom zitten we erachteraan wat er nou gebeurde, hoe dat kon gebeuren en wie er allemaal verantwoordelijk voor zijn. En vandaag, meneer Everts, houden wij ons onder andere bezig met de Autoriteit Financiële Markten, de AFM. En dat doen we met name omdat de AFM toezicht houdt op accountants. En die externe controlerende accountants, die komen wij vaak tegen bij casussen die wij onderzoeken. En in dat verband, meneer Everts, wordt u vandaag als getuige gehoord. Het verhoor vindt plaats onder ede. U heeft er in dat verband voor gekozen voor de belofte dat u de gehele waarheid en niets dan de waarheid zult zeggen. Als u wilt gaan staan. Zeker. En mij nazegt, dat beloof ik. Dat beloof ik. U staat onder ede, meneer Everts. Neemt u plaats. Ik verzoek u de microfoon aan te laten staan gedurende het hele verhoor. Mag ik één punt van orde maken? Ja, dat mag u. Ik zal de openheid betrachten die past bij de AFM. Mijn rol is toezichthouder, dus voor uw waarheidsvinding is dat denk ik uitermate belangrijk. Tegelijkertijd ben ik toezichthouder, ben ik gebonden aan de wet op het financieel toezicht, de wet op het toezicht op accountsorganisaties. En die zal mij mogelijk op uw vragen soms beletten om toezichtsvertrouwelijke informatie met u te delen. Ja. Ik denk dat dat wel mee zal vallen. Ik zal zoveel mogelijk open zijn. Maar mocht het ter sprake komen, dan staat het u vrij om in een besloten sessie uiteindelijk toch de volledige openheid van ons te krijgen. Maar dan geef ik dat aan als ik mij verschoon. Dank op voorhand voor die toezegging, meneer Everts. We streven natuurlijk in een openbaar verhoor om zoveel mogelijk openbaar te doen. Zeker. U zei dat gelukkig zelf. Ik verzoek u dus expliciet waar de wet dat in de weg staat om dat ook aan te geven als zich zo'n vraag zo onverhoopt zou voordoen. Ja? Ja, spreken we dat af. Dank, meneer Everts. U bent zelf vanaf september 2011 bestuurslid van de Autoriteit Financiële Markten, de AFM. En de AFM is toegewezen als toezichthouder op de hele accountantssector in Nederland. En in 2012 is er een groot AFM-onderzoek geweest naar het functioneren van accountants bij woningcoöperaties. En u gaf leiding aan dat onderzoek. De concrete aanleiding voor dat onderzoek kwam voort uit de problemen bij Vestia en de vragen over de juiste verwerking van derivatentransacties in de jaarrekening en de daarop verrichte accountantscontrole. Nou, in dit verhoor heeft onze commissie vragen aan u over die onderzoeken van de AFM naar de accountantscontroles en dan specifiek toegespitst ook op Vestia. Het woord is aan collega Bashir. Meneer Everts, de voorzitter verwees net naar een onderzoek uit 2012. Daar komen we zo meteen op, maar eerst wil ik naar 2010. Dan heeft de AFM ook een onderzoek gedaan naar de Big Four. Dat zijn Deloitte, PwC, KPMG en EY. En daarin bent u kritisch naar de rol van de accountants. Zo constateert u dat de kantoren niet uit zichzelf, niet uit eigen bewegingen, verbeteringen doorvoeren, maar pas in actie komen nadat u in actie bent gekomen en een onderzoek hebt gedaan. En mijn vraag aan u is hoe u de rol van de accountants beoordeelt in deze, op het moment dat ze pas in actie komen en pas verbeteringen doorvoeren na het AFM zaken heeft geconstateerd. Ja, misschien is het goed om iets over dat rapport te zeggen. Het rapport in 2010, wat inzoomt op de kwaliteit van de accountantscontrole over de jaren 2008 en 2009. Het was de eerste keer dat wij als AFM een algemeen rapport naar buiten brachten over de kwaliteit van in dit geval de grote vier en de Big Four accountantsorganisaties.
Dat rapport was wat dat betreft een streng rapport. De bevindingen waren kritisch. Er waren, ik ga niet de hele detaillering door van wat er allemaal niet goed was. Maar het was een groot aantal dossiers wat wij hebben gezien bij alle kantoren en een paar wat meer dan andere. Waarvan wij vonden van, ja, dat kan niet. Dat past niet bij waar een accountsorganisatie qua kwaliteit aan moet voldoen. Nou, dat is een rapport dat wij in september naar buiten hebben gebracht, inderdaad 2010. De reactie van de sector was kritisch, met name op ons rapport. Er werd toch wel iets gezegd van ja, het zijn wat kleine dingen, vastleggingen en dat soort zaken. Terwijl wij vonden dat het wezenlijke onderdelen waren van de kwaliteit van de controle. Dat heeft wel het een en ander in werking gezet. Of dat heeft daadwerkelijk heeft geleid tot een kwaliteitsverbetering is nu te vroeg om te constateren. We zijn nu weer bezig met een soortgelijk onderzoek. Het volgende onderzoek bij de Big Four. Daar komen we in september over naar buiten, eind september. En pas dan kunnen we constateren of daadwerkelijk de Big Four, noem het dan even de sector voor het gemak, de verbeterslag heeft gemaakt. Voor mij nu, om daar in het algemeen iets over te zeggen, is prematuur, omdat ik de bevindingen ook nog niet in de details ken. Dat wij zien dat de sector het wel kan, hebben we bij de woningcorporaties gezien. Maar dat is een apart rapport wat we in 2012 hebben uitgebracht. Ja. Maar dan concreter, hè? Want u constateert eigenlijk in dat onderzoek uit 2010 al dat kantoren niet uit eigen beweging verbeter- of herstelmaatregelen treffen, maar pas in actie komen nadat AFM daar onderzoek naar doet. Ja. En dan is de vraag die bij ons dan opkomt, is van ja, wat zegt dit nou over het invulling geven aan de publieke taak van de accountants? Nou, om u eerlijk antwoord te geven, ik denk dat vanaf 2006 houden wij als AFM toezicht. Dat zijn de accountsorganisaties bij ons onder toezicht komen. Die eerste jaren is het niet door iedereen even serieus opgepakt. Het feit dat de AFM uiteindelijk 3 boetes heeft moeten geven aan 3 van de 4 accountsorganisaties wijst daarop. Het zijn verschillende onderdelen die niet goed waren. Bij de ene is het de zorgplicht, bij de andere is het de compliance inrichting, bij de andere is het de opdrachtgerichte kwaliteitsbeoordeling. Maar over de hele linie, en nu het vierde kantoor gaat dan even mee in die linie wat een beetje oneerlijk is, geef ik eerlijk toe, maar over de hele linie zagen we dat het te langzaam is geschakeld op het moeten voldoen aan de nieuwe wetgeving, de wet toezicht op accountsorganisaties, die vanaf 2006 eigenlijk al het een en ander in werking had moeten zetten. Nou, dat was de foto van 2010. Om nu te stellen 2014 dat het nog steeds zo is, vind ik, kan ik niet rechtvaardigen. Maar in die tijd inderdaad was onze conclusie dat accountskantoren 4 jaar hebben gewacht, terwijl ze dat veel eerder hadden gekund. Ja. En u zei van de kern van het probleem was dan onder andere het vastleggen bijvoorbeeld van de zaken. Kunt u nog daar wat dieper op ingaan? Van wat was er nog meer aan tekortkomingen? Er was veel aan de hand. We vonden dat de zorgplicht van de accountsorganisaties niet op orde was. Dat de inrichting van hun eigen kwaliteitsbewaking, OKB zoals het dan de afkorting is, dat dat niet adequaat was ingericht. Compliance functies niet goed waren ingericht. Controleinformatie was onvoldoende. De wijze waarop men de controle deed was onvoldoende. Was onvoldoende professioneel kritisch vermogen. Een accountant krijgt heel veel informatie aangereikt. Als je alles voor waar neemt, ja, dan is het makkelijk je brood verdienen. Je zult natuurlijk wel moeten toetsen of wat je krijgt ook klopt. Als je van iemand een waarderingsrapport krijgt, ja, niet alleen maar in je file stoppen en zeggen stempel erop, maar ook kijken van snijdt het nu hout? Heeft die meneer, bedrijf, mevrouw, dat werk goed gedaan. Nou, en dat heeft wat ons betreft sterk ontbroken. We zagen ook dat de betrokkenheid van degene die uiteindelijk aftekent, de externe accountant, de persoon die de handtekening zet, dat wel heel gering is. Sommigen, en dat zien we nog steeds in corporatielandschap, doen 40 controles op jaarbasis. Dat betekent dat je met een beetje vakantie per week een controle doet. Dat is veel. Oftewel, je hebt hele grote controleteams lopen, terwijl je eigenlijk je eigen betrokkenheid daarbij heel gering is. En je wel de verantwoordelijkheid hebt om uiteindelijk te zorgen dat je het hele file met goed geweten kan aftekenen. Dus de getrouwheid voordat een controleverklaring komt, kan staven als externe accountant. Daar heeft het aan ontbroken. Inderdaad ook onvoldoende vastleggingen. En als wij het niet zien in het file, ja, hoe kunnen we dan geloven dat een bepaalde controle wel is geschied? Nou, het is een hele waslijst, maar het is niet zo, als u eerder heeft gehoord, ook hier in de zaal, dat het een kwestie van een agenda niet is afgestemd met een controledossier. Dat is een sterke vereenvoudiging van de werkelijkheid. Ja, en dan verwijst u nu naar het verhoor van de heer Klop, van Deloitte. Ja. U zei net van ja, we kunnen nu niet ingaan op de resultaten in 2014, omdat die nog niet zijn verschenen. Precies. Maar u hebt ook in 2012 een onderzoek gedaan, dat was ook onder uw leiding. En daar heeft u wel verbeteringen geconstateerd.
Kunt u daar nog op ingaan van welke verbeteringen in 2012 geconstateerd zijn en wat er nog aan verbeteringen nog te wensen liet? Ja, 2012 is een beetje een apart rapport. Moet ik misschien even terug naar de basis waarom we dat rapport hebben geschreven. Dat is Vestia geweest. Op 30 januari kregen wij het signaal dat er met Vestia iets aan de hand was. Dat is publieke informatie op die dag geworden. We hebben daar weinig gras over laten groeien. We zijn de volgende dag in actie gekomen intern om te kijken wat gaan we hiermee doen. Normaal gesproken nemen we zo'n signaal mee in een bredere afweging van onze werkzaamheden. Maar hier hebben we gezegd, de volgende dag gaan we naar KPMG. En inderdaad, op 2 februari hadden we het hele controledossier bij ons binnen. Inclusief de wachtwoorden, dat is allemaal elektronisch, zult u begrijpen. Dus dat hebben we heel snel geschakeld. Dat doen we lang niet elke keer. Dat hebben we 1 keer eerder gedaan. Dus dat dossier hebben we bekeken. En hebben ze vrij snel kunnen concluderen, hè, heel prematuur, maar dat er wel ernstige bevindingen waren. Dat er ernstige tekortkomingen in de controle waren. En om uit te sluiten dat het heel breed was, dus niet alleen bij KPMG, maar ook bij de voormalige accountant Deloitte, maar ook bij de EY en de PwC-organisatie, hebben we dit rapport gestart. Dat hebben we aangekondigd. En vervolgens hebben al die kantoren... Ja, ik noem het zelf zo, de trajectcontrole aangezet en gezorgd dat het hele traject van woningcorporaties goed ging lopen. En dat betekent dat ze niet alleen keken van de lopende controles, maar ook reviews deden op de voormalige controles, aanvullende werkzaamheden hebben gedaan, al dat soort zaken hebben ingezet. Wij hebben eind december kunnen concluderen dat het heeft geleid over de hele linie tot wat ons betreft een positief beeld. Dat het nog op onderdelen wat beter kan, vanzelfsprekend. Ja. Maar het toont dat als er druk komt vanuit de toezichthouder, als er druk komt vanuit het publiek en intern in de organisatie, dat de accountants het heel goed kunnen. Ja. Maar zonder die radarcontrole aan te zetten, zonder de druk van buitenaf en het gedrag wat daardoor wordt veranderd, gaat het niet gebeuren. En dat is de constatering die wij in december hebben gedaan. Het kan wel, maar zorg nu dat het niet alleen bij de woningcorporaties gebeurt, maar ook in de zorg, ook in het onderwijs, ook in het hele semi-publieke deel. Want daar zijn dezelfde belangen aan de hand. Ja. En het is wachten op het volgende ongeluk wat daar gaat gebeuren, als je daar niet ook de inzet doet zoals bij woningcorporaties is gebeurd. Want u zegt van, er zijn verbeteringen gezien in 2012... Gelden die dan ook voor die andere sectoren die u net noemde? Geldt het eigenlijk voor de hele publieke sector? Nee, die conclusie kunnen wij niet trekken. We hebben voor dit onderzoek ons specifiek op de woningcorporaties ingezet. In het lopende onderzoek wat we bij de Big Four doen, kijken we ook specifiek, niet alleen, maar specifiek naar gemeentes. En ik moet zeggen dat we ernstige twijfel hebben of de controles in het publieke en semi-publieke deel nu veel beter zijn gegaan. Dat moeten we eerst constateren. Maar vooralsnog kan je niet de conclusie trekken dat het vanaf 2012 in de hele semi-publieke en publieke sector sterk is verbeterd. En dit heeft wel de aandacht van AFM? Het krijgt zeker de aandacht. En de oproep die ik ook graag wil doen, is om te zorgen dat we die druk erop houden. Dat we niet alleen de woningcorporaties, dat is een wettelijke controle zoals het heet, maar dat we die opschalen naar wat dan heet organisaties van openbaar belang. Dat zijn normaliter, dat zijn nu zijn dat de beursgenoteerde ondernemingen, de banken, de kredietinstellingen, de verzekeraars. En eigenlijk vinden we dat heel veel van dit soort sectoren, met publiek geld gefinancierd, groot maatschappelijk belang, ook onder die kwalificatie moeten komen. Dat houdt in dat de interne kwaliteitsborging binnen de accountsorganisatie op een hoger niveau komt. Dat betekent dat ze bij ons onder de radar komen. Je bent een accountant met een OOB-vergunning, dan moet je inschrijven bij de AFM, als je de wettelijke controles doet. En dan ook, dat betekent dat het iets extra's vergt in ons toezicht. Dat doen we nadrukkelijker toezicht op de organisatie van openbaar belang. Dat betekent dat je verplicht bent aan de scheiding van controle en advies te voldoen. Dat je de roulatie in acht moet nemen na straks 10 jaar. Dat je een auditcommittee moet hebben. Dus allerlei waarborgen die wat ons betreft juist ook voor die sector heel goed kunnen helpen. Ja, ja. U verwees net even naar het openbaar verhoor wat met de heer Van Kloppen hier heeft plaatsgevonden. Ja. Hij bagatelliseerde nogal de tekortkomingen die AFM heeft geconstateerd. Waarom denkt u dat hij dat bagatelliseerde? En waarom wordt daar niet op een nog serieuzere wijze mee omgegaan? Dat is de vraag die u aan de heer Klop, denk ik, heeft moeten stellen. Ik krijg het beeld, het zijn verhoor, dat er inderdaad een beetje de retoriek van 2010 zich herhaalt. Er is iets gebeurd, de AFM heeft het geconstateerd. En wat we bij meneer Klop hebben geconstateerd is niet zozeer Vestia, de controle. Maar we zijn meneer Knop in een eerdere fase zijn we tegengekomen in ons rapport van 2010.
Toen hebben we bij Deloitte, waar hij werkzaam was, 10 dossiers gelicht. En een van de dossiers was een gemeente die de heer Klop had gecontroleerd, de gemeente Westland. Daar zagen we ernstige tekortkomingen op meerdere aspecten. Niet alleen het aantal uren wat hij als partner of als externe accountant heeft verspijkerd. We zagen problemen in de waardering, we zagen problemen in de inventarisaties, we zagen problemen in zijn controle overall. Dat hebben we met Deloitte besproken, eind 2009 al, in een heel pril stadium van ons onderzoek. Uiteindelijk heeft dat ook is een van de dossiers geweest die de reden is geweest voor de zorgplichtboete die we Deloitte hebben opgelegd. En Deloitte heeft ook maatregelen genomen tegen de heer Klop. De heer Klop zegt nu van ja, ik heb mij laten uitschrijven uit het register van de AFM. En daar zal de AFM ook wel tevreden mee zijn. Ze gebruikt volgens mij iets andere bewoordingen. Nou, of wij tevreden zijn of niet, daar gaat het niet om. Wij hebben een hele andere beleving van de casus. We hebben de beleving dat Deloitte ernstig worstelde met de kwaliteit van zijn controle. Meerdere dossiers, ook van de heer Klop, heeft gelicht. Heeft aanvullende werkzaamheden waren daarop nodig. Er zijn reviews gedaan en uiteindelijk was de constatering dat het over de hele linie niet goed was. Dat heeft de Deloitte-organisatie in samenspraak met de heer Klop doen besluiten om hem uit te schrijven. Nou, voor wat het is. Dat de heer Klop uiteindelijk bij Deloitte is blijven werken, ja, maar niet in zijn rol als accountant, in zijn rol als adviseur. Dus hij valt nu buiten het bereik van ons toezicht. Dus het bordje aan zijn deur is verhangen, van accountant naar adviseur, en hij kan daar de klantcontacten met het publiek en semi-publieke sector voortzetten. Dat is de keuze die Deloitte heeft gemaakt. Ja, ja. Maar is het ook handig wat er dan nu gebeurt? Want eigenlijk is het bordje verwisseld, zegt u. Wat is het oordeel van AFM daarover? Ja, u gebruikt de term handig. Je op verschillende manieren interpreteren. Het is een uitweg om toch met iemand verder te kunnen. Wij constateren dat wij hem in de dossiers waar wij op moeten toezien ten aanzien van de kwaliteit van de controle de heer Klop niet meer zullen tegenkomen. Dat is voor ons dan afgedaan. Of het goede voorbeeldfunctie is richting de mensen die wel goede kwaliteit leveren binnen Deloitte. Dat is het vraagstuk waar het bestuur van Deloitte zich over moet uitlaten. Of het handig is, ja, aan hen. Ja. Meneer Everts, ik ga met u verder naar het debacle bij Vestia. Die kon zich ook ontwikkelen onder het toeziend oog van de accountants. We hebben het net over de accountant zelf gehad in een andere rol, maar dan nu richting Vestia. Heeft u de controles van de bij Vestia betrokken accountants ook onderzocht? Ten tijde van ons reguliere onderzoek niet. Vestia is dus geen organisatie van openbaar belang, dus in principe komt die niet op onze radar. Tenzij we een algemeen onderzoek doen, dan kunnen we ook wettelijke controles daarin meenemen. Vestia is geen onderdeel geweest van ons 2010 rapport. Dus wat dat betreft is het antwoord nee. Vanaf het moment dat we constateerden op 30 januari 2012 dat er iets aan de hand was met de derivatenposities van Vestia, hebben we het natuurlijk wel opgepakt. Zijn op 2 februari hebben we het dossier gelicht en gekeken wat erin zat. En vanaf dat moment moesten we de keuze maken, wat gaan we hiermee doen? We zagen ernstige tekortkomingen, met name ten aanzien van de derivaten. We hebben de jaarrekening bekeken, we hebben de controledossier gekeken. En allebei waren wat ons betreft ver onder de maat. En welke jaren heeft u onderzocht? We hebben toen de jaarrekening 2010 bekeken. Ja. Daar hebben we intern, we hadden op dat moment nog Chinese muren binnen de AFM, dus we hebben daar een mogelijkheid voor gezocht om toch de verslaggevingsdeskundige aan te haken. En ik weet me nog te herinneren dat we uiteindelijk een soort van brul slaakten van wat klopt er nog aan deze jaarrekening. Cijfermatig staat er heel veel in, maar ten aanzien van die derivatenpositie, en we hebben de experts dan aan tafel, was het ondoorgrondelijk. Ja, u zegt er waren heel veel tekortkomingen. Ja. Kunt u toch voor ons wat nader ingaan op die controle die u hebt uitgeoefend? Nou, de controle, we hebben in eerste instantie bij KPMG, de heer Noorlanders, een controle bekeken. We zagen dat de juistheid en de volledigheid van de derivatenposities niet voldoende was gecontroleerd. We zagen dat de juistheid van de waarderingsgrondslagen niet goed was gecontroleerd. De juistheid en volledigheid van de toelichtingen waren onvoldoende gecontroleerd. En er was ook geen deskundige ingeroepen die wel verstand had van derivaten, waar meneer Noorlander die kennis ontbrak. Ja, en dat heeft vervolgens ook geleid tot maatregelen? Dat heeft uiteindelijk, hebben we meerdere mogelijkheden. In principe als AFM doen we primair onderzoek naar de accountsorganisaties. Dus normaliter kijken we eerst naar de organisatie KPMG. In samenspraak met KPMG hebben we al die informatie gekregen. KPMG heeft zelf conclusies getrokken uit haar eigen interne onderzoek. En de belangrijkste conclusie is dat
alle controles van woningcorporaties, en dat heeft uiteindelijk tot het 2012 rapport van ons geleid, opnieuw zijn gedaan en aangevuld. Het heeft geleid dat ook de heer Noorlander tijdelijk en daarna definitief op non-actief is gezet, per oktober is uitgeschreven als accountant. Allerlei interne waarborgen zijn aangebracht binnen KPMG om te voorkomen dat het nog een keer gebeurt. En dat is waar wij op toetsen. Hoe kunnen we nou voorkomen dat dit binnen KPMG, al dan niet met deze manier, nog een keer kan gebeuren? Nou, ja. Dan heb je meerdere routes. We kunnen de gang inzetten richting een boete. We kunnen de gang inzetten richting een aanwijzing of een last onder dwangsom. En de terugrechtelijke sfeer zoeken via de accountantskamer. En hier hebben we het opportun geacht om die route in te zetten naar bestudering van het dossier, om ervoor te zorgen dat deze meneer Noorlander zou worden geschorst. En uiteindelijk hebben we dat, omdat er wat meer terugklachten kwamen, in de zomer al aangekondigd, zomer 2012. En in oktober 2012 hebben we het ook geëffectueerd en bij de accountantskamer onze klachten ingediend. Ja, want u verwijst naar de rol van de heer Noorlander als accountant bij KPMG. Ja. Maar wat was dan de rol van KPMG zelf? Nou, KPMG is verantwoordelijk. Hè? Die heeft een zorgplicht naar de heer Noorlander. Dat hij maar ik bedoel meer voor de acties die AFM heeft ondernomen richting de accountant. Want dan heeft hij zich alleen maar, zo begrijp ik, richting of acties ondernomen tegen de heer Noorlander. Maar dat werkt natuurlijk bij KPMG. Heeft dat dan ook gevolgen voor KPMG zelf? Niet rechtstreeks. We hebben, dat moet ik even genuanceerd zijn, we hebben in 2010 rapport hebben we een aantal bevindingen ook ten aanzien van KPMG gehad. Daar hebben we een boete opgelegd omdat we vonden dat KPMG haar opdrachtgerichte kwaliteitsbeoordeling, zoals het zo netjes heet, dus de interne kwaliteit, niet op orde had. Dat traject liep, dat hebben we doorgezet en eigenlijk is dat ook een probleem. Daar komen dus zaken als Vestia uit. Ja. Op het moment dat je interne beheersing als een accountsorganisatie niet op orde hebt, dan is het wachten op ongelukken. Nou, Vestia, en we hebben helaas een groot aantal meer gezien, juist ook in deze organisatie. Dus dat is heel spijtig. Het is wel zo voor ons, van we kunnen dan nog een keer een boete geven aan KPMG voor hetzelfde, nieuwe feiten en dergelijke. Maar we hebben gedacht van nee, we vonden dat KPMG eigenlijk wel de goede maatregelen heeft genomen richting de sector, om te voorkomen dat het nog een keer gebeurt, richting de persoon, om te voorkomen dat hij als accountant aanbleef, richting de medewerkers, om lering te trekken uit wat hier gebeurd is. En dan vonden wij het de gepaste route en we hebben daar een keuze in om het met een terugklacht af te doen. Want u had het over jaartal 2010 en dan was KPMG inderdaad de accountant. Ja. Maar in die periode daarvoor was Deloitte 9 jaar lang accountant van Vestia. Ja. Heeft u ook daar nog naar gekeken? Daar hebben we zeker naar gekeken. Dus ik vertelde u, op 2 februari hebben we het KPMG-dossier binnengehaald. De heer Klop heeft ook aangegeven, volgens mij noemde hij eind januari, ik geloof dat het iets later was, maar goed, in ieder geval in die week, dat we ook het dossier van Deloitte hebben opgevraagd en hebben gekregen. En daar hebben we ook naar gekeken. En uiteindelijk hebben we daar ook tekortkomingen gezien. Dus het was geen spik en span dossier. Wat we wel zagen, dat was een groot verschil tussen de controle van Klop en de controle van Noorlander, dat de heer Klop had gesignaleerd dat de derivatenpositie een significant risico inhield. En hij vond zelf, en dat is een krachtig iets voor een accountant, dat bewustzijn zelf te hebben, ik ben niet in staat om die positie te beoordelen, de juistheid en volledigheid. Dus daar heeft hij een derivatendeskundige van Deloitte bijgehaald. Nou, dat is binnen Deloitte VAS, zoals het heet, is daar een onderzoek naar gedaan. En dat rapport heeft, en of het een juist rapport is, daar kan men ernstige twijfels bij hebben, maar dat heeft in ieder geval de conclusie getrokken, het staat er netjes in, het mag via de kostprijs hedge accounting van de balans afblijven in die jaren, 2008, 2009, en daar heeft Klop op gesteund. En de vraag is of hij een goed vertrouwen op dat rapport heeft mogen steunen. Dat hij het heeft ingeroepen vinden we een krachtig iets. Maar hier gaat het ook om dat een accountant toch de minimale deskundigheid moet hebben om de deskundigheid van de deskundige te kunnen beoordelen. En wij vinden dat die deskundigheid bij hem heeft ontbroken. Dus er zijn wel ernstige gebreken in het dossier. We hebben overwogen wat moeten we hiermee. En nu wil het feit, wat ik u net vertelde, dat in 2010 hebben we al een boete opgelegd aan Deloitte. Vanwege het controlewerk ook van de heer Klop, onder de maat, gemeente, waar ik u over vertelde. Dat was een ander dossier, ja. Een ander dossier, maar en uiteindelijk is de heer Klop uitgeschreven. Dan is het aan ons om te denken, wat heeft het vanuit de AFM nog voor zin? Het kost veel tijd en moeite en de medewerkers zijn al met heel veel dingen bezig, zo te begrijpen, op het dossier van accountants. Wat heeft het voor nut om nu ook nog als de AFM daar achteraan te jagen, terwijl die meneer
niet meer in, in ons beeld gaat komen als externe accountant. Ja. Dus daar hebben we vanuit een opportuniteitsafweging, en die hebben we zorgvuldig gemaakt, hebben ervoor gekozen om, omdat er toch al twee andere terugklachten lagen, om het niet te doen, omdat we ook de kans van het winnen van de casus, als we een klacht zouden indienen bij de accountantskamer, niet heel hoog inzagen. En ja, je moet met je middelen toch zuinig omgaan. En uiteindelijk de uitspraak bij de accountantskamer is ook voor nu, in eerste aanleg, in het voordeel van de heer Klop uitgevallen. Er vindt nog hoger beroep plaats, dus laten we zien wat uiteindelijk daaruit komt. En u had net ook over dat deskundige rapport, namelijk van de specialisten van Deloitte over de derivatenportefeuille. Heeft u ook daar nog naar gekeken? Want u zei van ja, je kan nog vraagtekens plaatsen bij de wijze waarop dat rapport tot stand is gekomen. Nou ja, wij op het moment dat het rapport is verschenen niet, dat valt helemaal buiten de scope van ons werk. We hebben wel naar het rapport gekeken. Meerdere opzichten. Enerzijds omdat de heer Klop dat rapport heeft gebruikt. Ja. Of het rapport inhoudelijk juist is en dergelijke, dat vergt veel kennis van derivaten. Geloof me, we hebben hele slimme mensen bij de AFM, maar ook de echte derivatendeskundigen zitten niet bij ons, die zitten bij andere organisaties. Dus we kunnen heel veel verifiëren, maar dit is nog lastig. We hebben wel geconstateerd dat de heer Noorlander vervolgens datzelfde rapport gebruikt heeft in zijn dossier, daarna heeft verwezen en zelf geen enkele andere werkzaamheden heeft verricht, maar puur heeft verwezen naar het rapport wat 2 jaar daarvoor vanuit Deloitte is verschenen. Dus in die zin hebben we bij onze terugklacht van Noorlander dat rapport meegewogen, omdat wij vinden dat het geen onderbouwing voor zijn controle kon zijn. En overigens zagen we ook nog dat het formeel miste in zijn dossier. Hij heeft er een verwijzing naar gemaakt, maar hij heeft zelf geen enkele moeite gedaan om te constateren of dat rapport nu juist of onjuist was. Ja. Dan ga ik met u nog verder naar het toezicht op de banken, want de AFM is ook toezichthouder op banken. Heeft u vanuit die rol ook ooit een signaal gekregen dat er iets mis was met het handelen van de banken in de richting van corporaties? Nee. Vanaf voor 2012, dus voor Vestia, hebben we op geen enkele manier een signaal gekregen dat wat hier de afgelopen weken is gepasseerd, heeft plaatsgevonden. Nog van de banken, nog vanuit de corporaties of de toezichthouders daar, nog vanuit de accountsorganisaties. Dus dat was voor ons als AFM een nieuw feit vanaf eind januari 2012. U zegt tot het moment dat de problemen bekend werden, hebben wij geen signalen gekregen. Daarna wel? Daarna wel. Wat we zelf hebben gedaan, we zijn risico gestuurd als toezichthouder. Dus dit hebben we meteen als hoogste risico niet alleen richting accountants, maar ook richting de banken, hebben we dit ingezet. En dat moet via gescheiden paden, althans toen moest het via gescheiden paden. En we hebben op 6 februari ook bijvoorbeeld de banken uitvraag gedaan om te kijken van wat is hier gebeurd, welke tussenpersonen hebben jullie contacten mee, om die informatie ook zo snel mogelijk bij ons te krijgen. Dus dat hebben we proactief naar ons toe getrokken. En wat voor informatie heeft u gekregen? Ten aanzien van de banken? Van tussenpersonen inderdaad, van de banken. Dan moet ik mij beroepen op mijn verschoningsrecht. Dat is informatie die ik graag probeer creatief toch een antwoord op. Vertelt u maar wat u wel kunt vertellen in openbaarheid. Wat we exact hebben gekregen kan ik u in het openbaar verhoor niet vertellen. Wat over het algemeen de toetsing is waar we naar kijken is tweeledig. Enerzijds heeft de bank bij beleggingsdienstverlening aan haar zorgplicht voldaan. Oftewel, heeft een bank een goede, keurige administratie van alles wat er is gebeurd. Maken ze het ons als AFM keurig mogelijk om dat te verifiëren. Wat er in de financiële sector met deze transacties gebruikelijk is, is dat je je interne beheersing op orde hebt. Dat als er telefonisch afspraken worden gemaakt, dat je dat heet dan voice logging, dat je dat keurig vastlegt. Dat je de e-mails keurig bewaart gedurende 5 jaar. Dat zijn allemaal wettelijke waarborgen bij beleggingsdienstverlening. Dus dat is waar we in het algemeen dan naar kijken. En als een bank in dit geval dat niet goed heeft nageleefd, als ze een beleggingsdienstverlening heeft verleend, dan hebben ze hun zorgplicht of hun interne beheersing niet op orde. Wat we ook doen is kijken naar de eventuele vergunning die tussenpersonen moeten hebben. Er kunnen tussenpersonen zijn, ze kunnen verschillende vergunningen hebben. Cliëntremissier of ook vermogensbeheer of andere effecten, vermogensdienstverlening. En daar kijken we natuurlijk zorgvuldig naar. In het algemeen doen we dat als AFM
kunnen we dat heel veel zelfstandig doen. We maken soms de afweging dat als het Openbaar Ministerie al vol met iets bezig is, dat we niet er dwars doorheen gaan. Dus dat zou hier een reden kunnen zijn geweest. Want u noemde net de datum van 6 februari. Was dat ook het moment dat u voor het eerst over de vermeende fraude van de heer De Vries hoorde? De fraude van de heer De Vries heeft ons later bereikt. Later bij 6 februari was het datum dat u de informatie uitvraag deed. Toen hebben we informatie uitgevraagd. Ja. Ik kan vanuit mijn rol als toezichthouder precies vertellen wat wij hebben gevraagd. Alleen ik kan niet vertellen wat de wederpartij heeft geantwoord. Ja. Dus, en wanneer heeft u dan de informatie gekregen over de vermeende fraude? De datum? De informatie over de heer De Vries is uiteindelijk publieke informatie geworden. Ja. En die heeft ons iets eerder bereikt. En weet u ook nog wanneer, hoe lang eerder? Daar zit niet veel tijd tussen, volgens mij. Tussen wat uiteindelijk publiek is geworden en wat ons heeft bereikt. Ja, want dit zegt u niet omdat u zich beroept op uw verschoningsgrond of omdat u het niet even praat hebt? Nee, dat is omdat ik mijn beroep op mijn verschoningsgrond. Oh, oké. Ja, nee, om het duidelijk te hebben. Ja, en in het vorige gesprek hebben we hier iets over gedeeld. En volgens mij, die data zijn bij u bekend. En over het vorige gesprek mogen wij weer niks delen. Ik kijk even naar de voorzitter. Ja, dan roepen wij hem ons op het verschoningsrecht. Meneer Everts, onze commissie zal zich beraden of wij behoefte hebben nadere informatie op dit punt. Dan kom ik daar als voorzitter bij u uiteraard op terug. In het begin van het verhoor zei u tegen collega Bashir dat onderzoek van 2010 en daarna 2012 had u het ook over de zorgplicht van de accountant. Mijn vraag aan u is in dat verband nog even de volgende. Toen meneer Klop van Deloitte hier was, heeft hij zich een aantal keren letterlijk verdedigd met het argument dat hij als extern controlerend accountant moet toetsen of de samenstelling en de grootte van het vermogen zoals in de jaarrekening staat gepresenteerd of dat correct is en verder niks. Dat was letterlijk zijn stelling. Mijn vraag aan u is, is dat voldoende, is dat de zorgplicht van de accountant? Nee, die gaat veel verder. Natuurlijk, een accountant richt zich op de externe verantwoording van zijn controlecliënt. Dus in dit geval wat Vestia in de jaarrekening heeft staan. Daarnaast kijkt de accountant of dat ook in het jaarverslag een beetje met elkaar te rijmen is. Wat wij in ons rapport 2010 hebben geconstateerd is dat je daar net niet toe mag beperken. Dus je moet professioneel kritisch zijn. En professioneel kritisch heeft een brede reikwijdte. Dus je hoeft niet alles wat je krijgt aangereikt van je controlecliënt voor zoete koek te nemen. Je zult ook moeten verifiëren als accountant of dat allemaal klopt. In dit geval met de heer Klop, op het moment dat je een spreadsheet krijgt van een treasurer van Vestia in dit geval. En je doet eigenlijk heel weinig werkzaamheden om precies te kunnen verifiëren of je laat het extern doen, in dit geval door de adviseur. Of dat nu echt allemaal klopt, of dat allemaal netjes doorrekent, of dat volledig is en juist is. Ja, dat zul je toch moeten doen. Dus daar moet je echt werkzaamheden op verrichten. En als wij niet kunnen constateren dat het ook heeft plaatsgevonden, ja, dan heb je toch een tekortkoming in je onderbouwing van een goedkeurende verklaring in dit geval. Dus die stelling van klopt, die klopt niet? Ik denk dat die zich het vrij makkelijk maakt. Meneer Everts, in de zomer van 2012, u heeft net al een heleboel informatie gegeven aan collega Bashir, dat ging in sneltreinvaart. Ik moet af en toe nog even wat dingen afpellen, zodat we het goed kunnen verwerken in ons dossier. In de zomer van 2012 besluit de AFM een klacht in te dienen bij de accountantskamer. Dat is uiteindelijk de rechter die over accountants oordeelt. En die klacht die gaat over de controle van de jaarrekening 2010 bij Vestia door de toenmalige externe accountant, de heer Noorlander van KPMG. Die klacht in de zomer van 2012, kun je nog toelichten hoe die tot stand kwam? Hoe dit tot stand kwam in de aanloop naar de klacht? Ja. Ja. 30 januari, de datum was eerder genoemd, kregen wij het signaal. We hebben de volgende dag intern bekeken hoe we nou uiteindelijk hier zo snel mogelijk het dossier konden krijgen. En dat hebben we één keer eerder op die manier gedaan bij Van der Molen. Dat hebben we nu weer gedaan, van zorg ervoor dat je zo snel mogelijk formeel een aanwijzing is in ieder geval, KPMG sommeert om dat controledossier bij ons te krijgen. Dat hebben we gekregen, snel bekeken. Maar dan heb je de verschillende routes van gaan we richting een boete, gaan we richting een terugklacht of anderszins. Daar hebben we een aantal maanden voor nodig. Daar vindt hoor en wederhoor met de partij plaats. Dus zowel met meneer Noorlander, maar achter hem natuurlijk ook KPMG.
Dat is een heel zorgvuldig proces. Zo'n tuchtklacht is ook een dikke bundel aan papieren. In de zomer hebben wij besloten intern, de route tuchtklacht is hier opportun. Dat gaan we doen. Inmiddels had Vestia aangekondigd en ook de heer Lakenman, of in ieder geval de heer Lakenman, volgens mij ook Vestia. Sobi. Dat er een tuchtklacht zou worden ingediend tegen de heer Noorlander. Mm-hmm. Dan kan je twee dingen doen. En dat moest even heel zorgvuldig. Je kan daarbij aansluiten en zeggen wij gaan ook. Maar dan krijgt meneer Lakenman alle toezichtsinformatie van de AFM in één keer. Wat wij niet een hele handige manoeuvre vonden. Dus we hebben met de accountantskamer even gespaard. Hoe kunnen we nu zorgen dat niet alleen de tuchtklachten, en heel goed dat die er zijn overigens, van Vestia en Lakenman, daar geen misverstand over. Maar hoe kunnen we nu ervoor zorgen dat dat wordt aangevuld met onze tuchtklachten? Ja. Dat het parallel kan. Wat was nu de kern van de klacht van AFM zelf? De kern van de klacht van AFM tegen Noorlander, wat was dat? De kern was dat de juistheid en de volledigheid van de derivatenpositie onvoldoende was gecontroleerd. Dat de juistheid en van de waardering van de derivaten onvoldoende uit het file, uit het controledossier bleek. Mm-hmm. Juistheid en volledigheid van de toelichting ontbrak. En dat er op geen enkele manier uit het controledossier bleek dat hij de derivatendeskundige had aangehaakt. Er stond een verwijzing naar een rapport van 2 jaar eerder van een concurrent. Ja. Dat vonden wij volstrekt onvoldoende. Dat is de kern van de klacht. Die accountantskamer heeft zich daarover gebogen. Daar komt als strafmaat een berisping uit van Noorlander. Is dat niet wat mager gezien de geconstateerde feiten? Ja, dat was mager. Als u straks nog wil iets meer zeggen over de inhoud van waar het misging, kan ik ook nog doen. Maar dat was mager in die zin dat wij vonden dat eigenlijk een schorsing meer op zijn plaats was. Mm-hmm. Gelijkertijd heeft de accountantskamer, er zijn dus drie uitspraken parallel gegaan, Vestia, Sobi en de AFM, op onze klachten op alle punten de AFM gelijk gegeven. Alleen heeft daarbij overwogen, en dat heeft ze heel expliciet verwoord in haar uitspraak, dat gelet op de publieke commotie, het feit dat die meneer al is uitgeschreven uit het register, niet meer bij KPMG werkzaam is, et cetera, dat er in deze casus een berisping volgt, in plaats van wat anders, en dat hebben ze ook expliciet gezegd, een schorsing zou rechtvaardigen aan. Dat was voor ons een reden om daar eens goed naar te kijken, van vinden we dit nu een goede uitspraak? En uiteindelijk hebben we afgewogen van we gaan wel even in hoger beroep om te voorkomen dat KPMG Noorlander zelf in hoger beroep gaat tegen onze klacht. Dat hebben ze uiteindelijk ingetrokken en wij terstond ook, omdat we vonden dat de overwegingen van de accountantskamer zijn die van hen. Maar wij hebben op alle punten gelijk gekregen. Deze meneer, ook met een berisping, zal niet snel meer op onze radar komen. Okay. En daarmee is het afgedaan. In ieder geval, Noorlander is uitgeschreven uit het register als controlerend accountant. Hè? Ja. Dat is een actie van de AFM dan? Hè? Nee, dat is een actie die uiteindelijk KPMG moet nemen richting de AFM. Daar hebben we een passieve rol. En wij verwachten ook niet dat KPMG uiteindelijk nu denkt van, laten we maar weer inschrijven. Dat lijkt me een vrij ongewone constructie. Stel, dat zouden ze wel doen, wat dan? Wij zijn daarin passief. Dus dat is, wij kunnen het niet tegenhouden. Mm-hmm. Maar goed, dan weten ze één ding zeker, dat deze dossiers met extra alertheid van de AFM worden bekeken. De controle van de jaarrekening 2011 van Vestia, die loopt door alles wat er bij Vestia gebeurt, zeer ernstige vertraging op. Jaarrekening 2011, hè? Ze spreken inmiddels over het jaar 2012. Ja. Maar ondanks alles wat er dan gebeurt, zegt Vestia in die tijd nog steeds tegen KPMG, rond die controle niet meer af. Wij willen de jaarrekening 2011, gezien het belang ook van een goedgekeurde jaarrekening natuurlijk, voor leningen en borgstellingen. Ja. Hoe oordeelt u zelf over het feit dat KPMG gedurende die tuchtzaak tegen Noorlander de controle van 2011 niet meer wilde afronden? Hoe beoordeelt u dat? Nou, daar hebben we een intensieve discussie met KPMG over gehad. Dat is een lastige afweging. Als je kijkt naar de normen die toen golden voor het al dan niet kunnen continueren van de controleopdracht. En dat staat op gespannen voet hier met de onafhankelijkheid. Dus je moet onafhankelijk zijn als accountant. En omdat je in een tuchtklacht verwikkeld zit met je opdrachtgever, met je controlecliënt, maakt het dat de onafhankelijkheid in het geding is. KPMG heeft afgewogen van wij moeten gewoon die opdracht teruggeven. En wij hebben eigenlijk uit geconcludeerd, dit is heel onhandig in de regelgeving zoals het geformuleerd is. KPMG zit er niet voor Vestia. KPMG zit er voor het publiek belang. Ze zijn accountant voor het maatschappelijk verkeer. Dus ondanks dat je een onafhankelijkheidsissue hebt, kan je
mits je goede waarborgen aanlegt, misschien het best afmaken. En we hebben daarna ook gezien, in andere omstandigheden, dat het op andere dossiers kan, mits je de waarborgen inbouwt, dat de onafhankelijkheid gewaarborgd is. Dat had hier misschien gekund. Uiteindelijk hebben wij gehoord wat de afwegingen van KPMG waren. En daar, die zijn denk ik in goed geweten genomen, gelet op de regelgeving die toen gold. Inmiddels geldt er andere regelgeving. Ja, maar even terug naar ons onderzoek, meneer Evers, want KPMG, dat kunnen wij uit ons onderzoek halen, die zouden hun werkzaamheden pas weer hervatten na een toezegging van de zijde van controleklant Vestia, dat die geen schadeprocedure zouden starten tegen Noorlander. Wat vindt u daarvan? Het klinkt een beetje chantage, maar... Dit was de angst die wij hadden, wat er in dit geval in veel gevallen achter kan zitten om je opdracht in te leveren. En eerlijk gezegd vind ik dat geen chique manoeuvre. En vandaar ook dat in de nieuwe wetgeving wij als AFM heel erg hebben aangespoord, de NBA, de overkoepelende organisatie van accountants, die in de eerste instantie de wetgeving schrijft, hebben aangespoord om voor dit soort gevallen een andere oplossing te verzinnen. In die zin dat als er zo'n conflict speelt, dat niet de accountant aan zet is om druk te leggen op die controlecliënt van je moet dit doen, anders mogen we niet verder. En dan hebben jullie, want dat wordt allemaal publiek, want er komt een nieuwe accountant, een groot probleem. Maar dat ze dan bij ons langs moeten komen en dat we in gezamenlijkheid, als in de vertrouwelijke band tussen toezichthouder en onder toezicht staande accountsorganisatie, een oplossing kunnen verzinnen. En dat is vele malen beter en had in deze casus misschien een andere uitkomst. Misschien een andere uitkomst. Weet u of Vestia versus Noorlander wel of geen schadeprocedure of daar een schikking heeft plaatsgevonden? Tussen Vestia en Noorlander? Nee, daar ben ik niet mee bekend. En tussen de AFM, heeft die nog iets geschikt ergens op dit punt? Nee, wij doen ons werk. Wij mogen niet eens schikken. Dus ook in deze casus. Nee, ik geloof echt dat we op al die dossiers, zowel van Klop als KPMG, als wat we hebben ingezet richting anderen, laat ik het zo verwoorden, heel alert en snel hebben geschakeld en onze rol hebben ingenomen die bij een toezichthouder past. Geen enkele manier gedacht van hoe kunnen we hier toch makkelijk uitkomen. Integendeel, we hebben gewoon echt wel hard opgetreden waar het moest. We gaan toch nog even naar de positie van dadelijk van de AFM en wel of geen klachten indienen. De accountantskamer, die rechter die over het handelen van accountants moet oordelen, die komen dus tot een berisping van Noorlander. Die klachten tegen die andere accountant die daar vele jaren van tevoren zat, de heer Klop van Deloitte, die worden ongegrond verklaard door de accountantskamer. Ja. De heer Klop heeft dat hier ook veelvuldig verklaard. Dan ook nog een hoger beroep van, ik dacht, zowel Vestia als Sobi van meneer Lakenman. De heer Klop die concludeerde in het openbaar verhoor, feit dat hij dat die klacht ongegrond is verklaard, daar concludeert de heer Klop dat hij hoe dan ook juist heeft gehandeld. Als ik u nou die vraag stel, mag jij dat daar één op één uit concluderen? Ons oordeel is anders. Alleen is, voordat je bij de accountantskamer een uitspraak krijgt dat echt iemand niet goed zijn werk heeft gedaan, moet het toch gaan om grove overtredingen. Er ligt echt wel een drempel wanneer iemand wel of niet goede kwaliteit controle heeft gedaan. In de uitspraak zoals die ligt, is het voordeel van de twijfel aan de heer Klop, heel duidelijk. Maar dat de andere twee partijen die een klacht hebben ingediend een hoger beroep zijn gegaan, spreekt ook voor zich. Daar is toch wel een heel ander beeld. En het is de vraag of een rechter in een hoger beroep uiteindelijk het oordeel van de accountantskamer steunt of niet. Eerlijk gezegd, om er nu een oordeel over te vellen, Is niet goed. Dat vraag ik ook niet van u. Wij zijn ook niet de rechter. Ik ga ook niet op die stoel zitten natuurlijk. Maar het ging hier over de verklaringen van de heer Klop in het openbaar verhoor hier. Dat hij dus zegt van zo is het goed. Even een stapje verder. De beide andere indieners van de klacht tegen KPMG, namelijk die Stichting Onderzoek Bedrijfsinformatie SOBI van meneer Lakenman en Vestia, die besloten daarnaast ook nog een klacht inderdaad in te dienen tegen accountant Klop van Deloitte over de controle van de jaarrekeningen 2008 en 2009 bij Vestia. En de AFM dient dan daarover zelf aan zich geen klacht in. U heeft het net al erover gehad tegen collega Bashir, maar kunt u nog één keer kernachtig samenvatten waarom de AFM besluit om tegen die twee controles geen klacht in te dienen tegen Klop van Deloitte? Een paar overwegingen. Eén is dat we al een boete hadden opgelegd aan Deloitte vanwege het gebrek aan kwaliteit van de controle van onder meer meneer Klop.
dat Deloitte maatregelen heeft genomen ten aanzien van de heer Klop, in de zin dat hij is uitgeschreven uit het register, dus niet meer als externe accountant opereert. Dat ook intern er veel werk in is gezet binnen Deloitte, in de zin van trainingen en dergelijke om het op hoger niveau te krijgen. Dus wij richten ons op de accountsorganisatie. Overigens moet ik zeggen, als de heer Klop, want hij heeft zelf een roadshow gemaakt langs kantoren, als u dezelfde bevlogenheid toont als hier in de commissie, dan denk ik dat het normoverdragend aspect wat gering is geweest daar. Maar goed, dat is, er heeft wel het een en ander plaatsgevonden. Dat was wat in ieder geval destijds van Deloitte teruggekoppeld kregen. Er lagen twee andere terugklachten. Wij vonden eerlijk gezegd dat de controle van de heer Klop lang niet zo slecht was als die van meneer Noorlander. En bij meneer Noorlander hebben we dan onze middelen ingezet om daar de onderste steen boven te krijgen. Zoals ik zeg, meneer Klop had een externe derivatendeskundige aangehaakt. Dat hij zelf niet dat heeft geverifieerd genoeg, dat valt hem te verwijten. Maar hij heeft in ieder geval ingezien dat hij dat zelf niet kon. En ja, daar te veel op vertrouwd, denk ik. Maar in ieder geval, wij hebben, en dat hebben we heel zorgvuldig gewogen, geconstateerd dat onze kans bij de accountskamer om tot een oordeel te komen van een schorsing, berisping of wat maar een sanctie kan zijn, dat dit toch beperkt is. En eerlijk gezegd, de uitspraak nu van de accountantskamer bewijst dat ook. En dat zegt dus niet, wat ik net ook zei, dat het helemaal spik en span was in zijn controle. Maar voordat je een uitspraak van de accountantskamer krijgt, wat een berisping of schorsing inhoudt, moet er echt veel aan de hand zijn. Even gewoon naar het feit dat Klop als extern controlerend accountant van Deloitte bij controleklant Vestia specialist heeft ingeschakeld. Die kwamen van FAS, Financial Advisory Services. Dat is een speciale afdeling van Deloitte. Daar zitten mensen met meer verstand van derivaten dan de standaard controleaccountant. Onze commissie is gebleken dat dat stuk wat die mensen van FAS Deloitte hebben geproduceerd, dat ging alleen over kostprijs hedge accounting. Dat ging niet, en meneer Klop die draaide aan het openbaar verhoor omheen, maar uit onderzoek blijkt dat gewoon, dat ging niet over bijvoorbeeld AOIC, de administratieve organisatie en interne controle rond de treasury en de risicobeheersing, wat dan al voldoende was bij een dermate complexe en omvangrijke derivatenportefeuille. Ja. Daar ging dat rapport allemaal niet over. Mijn vraag aan u is, had dat niet ook gecontroleerd moeten worden door die specialisten? Als je dan al een oordeel vraagt aan je eigen specialistenafdeling? Ik denk dat het antwoord vrij snel ja is, in die zin van, het ligt eraan wat meneer Klop heeft gevraagd. Dus als hij alleen heeft gevraagd het oordeel over de kostprijs hedge accounting, daar een advies op heeft gekregen, kan. Als hij meer heeft gevraagd, dan had het, denk ik, was het passend geweest om ook daar een uitlating over te doen. Nou, onze commissie die kwam daarop omdat de heer Klop dat in zijn managementletter aan de Raad van Commissarissen wel heeft verwoord. Ja. Dat hij dat allemaal aan de specialisten zou gaan vragen. En we zien vervolgens een rapport dat alleen over kostprijs hedge accounting gaat. Nou ja, dat is überhaupt het hele grote probleem van die methode van kostprijs hedge accounting. Door kostprijs hedge accounting komt uiteindelijk de hele derivatenpositie van Vestia niet op de balans te staan. Die wordt er afgehaald, off balance. Op het moment dat je dan uitvraagt van, mag dat aan je externe adviseur binnen Deloitte dan? En die zegt van, ja, dat is hier wel gerechtvaardigd. Dan heeft de heer Klop wellicht te snel geconstateerd van, oh, dan mag hij dus ook van de balans afblijven. Ik denk dat destijds al vrij snel duidelijk was dat die kostprijs hedge accounting niet had mogen worden toegepast. En het jaar daarop, 2010, is de derivatenportefeuille extreem uitgebreid. We zien daar echt een behoorlijke ontwikkeling in. En vanaf dat moment was het überhaupt niet meer de vraag of dat mocht. Dat mocht per se niet. Maar de pest van dit model van kostprijs hedge accounting, wat overigens alleen in Nederland geldt, in de rest van de wereld is wijzer. Kom ik zo op. Ja, dat maakt dat een accountant daar te weinig alertheid in heeft. Ja. Even tot slot dit punt. Stel, zou dit nog wat hebben toegevoegd aan een eventuele klacht van de AFM? Dit weten dat daarop niet is gecontroleerd, op AOIC, risicobeheersing, treasury, etc. Ik denk het niet. Zoals gezegd, wij richten echt ons op de accountantsorganisatie. Dus dat deel wat de controllers doet. Hier hebben we geconstateerd dat meneer Klop het niet wist. Die deskundigheid heeft ingeroepen. En eerlijk gezegd, als die deskundige zijn zaak volledig verzaakt heeft, dan zal dat nog wel een onderwerp van gesprek worden tussen partijen en deze deskundige. Maar deze deskundige valt niet onder de radar van het AFM-toezicht. Meneer Klop wel. Dus dan kan je inderdaad de vraag stellen van, had meneer Klop meer moeten doen? Wij vinden dat hij meer had moeten doen. Alleen wij vonden dat we dat onvoldoende hard konden maken voor een uitspraak in de zin van schorsing of berisping bij de accountantskamer. Meneer Bashir, nog op dit punt?
Eén vraagje aan meneer Everts. Meneer Everts, wat mij heel erg opviel bij het verhoren met de heer Klop was dat hij iedere keer verwees naar het moment waarop de controle van Deloitte ophield. Dus in 2009 was volgens mij de laatste keer dat er gecontroleerd werd. Mm-hmm. En daarna zei hij steeds van ja, ik ben daarna niet meer verantwoordelijk. En mijn vraag is aan u of dat ook op die manier werkt. Ben je meteen nadat je voor de laatste keer ergens gecontroleerd hebt, houd dan ook je verantwoordelijkheid op? Of heb je ook een verantwoordelijkheid voor het geval dat later dingen blijken niet goed gedocumenteerd te zijn? Nou, dan ga ik twee dingen op antwoorden. Allereerst, meneer Klop, die werd dus uitgeschreven als accountant gelet op ons rapport 2010. Dat is ook de reden geweest dat het van Deloitte overging naar KPMG. Want er moest een nieuwe accountant als persoon op. En uiteindelijk heeft Vestia ervoor gekozen om dan ook maar met een ander kantoor te gaan. Dus dat was de trigger. Dan heeft een accountant uit het verleden de plicht om collegiaal overleg te voeren met een nieuwe accountant. Maar dat is meer gericht op dingen die hij weet ten aanzien van de klant en twijfels heeft, dan het mooi weerbeeld wat de heer Klop klaarblijkelijk had nog in 2009. Dus ja, wat had hij dan moeten delen? Ik weet niet wat daar gedeeld is met meneer Noorlander. Maar ik denk dat daar weinig additionele zaken, als het al netjes was gegaan, weinig additionele zaken zouden zijn uitgewisseld. Wat wel meneer Klop zijn files had, was het VAS-rapport. Dus op een of andere manier is daar iets gebeurd. Maar goed, het had daarvoor al geconstateerd moeten zijn. En dat is helaas niet het geval. U zei net tegen meneer Bashir dat Klop, die werd uitgeschreven vanwege die controle 2010, dat andere verhaal. Hij zegt dat was ook de reden dat ze naar KPMG gingen. Ja. Waaruit kunnen we dat opmaken? Het feit dat meneer Klop niet verder mocht, op instigatie van Deloitte. En dat vonden wij inderdaad wel een verstandig besluit. Hij mocht niet verder. Dus uiteindelijk was Vestia had de noodzaak om met een andere externe accountant verder te gaan. En het kon iemand van Deloitte zijn. Het kon ook iemand van een andere organisatie zijn. En destijds hebben ze, voor wat ik heb begrepen, gekozen voor KPMG. Oké, nee, dan is dat even helder. Ik dacht even op te maken uit die woorden van Deloitte moest weg, maar het ging om de persoon van Klop. De persoon van Klop, zeker. Ik begrijp het. Ja. Meneer Everts, even kijken naar de toekomst en accountscontrole überhaupt in de corporatiesector. Zou u kunnen aangeven of er nog specifieke eigenschappen zijn van het corporatiestelsel die extra aandacht vergen bij een controle door een externe accountant? Ja, ik denk het zeker. De derivatenposities was en is belangrijk. Het was belangrijk, alles wat hier gedeeld is, omdat het enorme omvangrijke posities uiteindelijk ging betreffen. Die eigenlijk van de balans werden gehouden en in dit geval van Vestia zonder goede reden. Het is nog steeds belangrijk, omdat veel van die derivatenposities nog lopen. Dat er geen nieuwe meer bij komen is ook een feit. De beleidsregels vanuit Den Haag zijn vele malen strikter dan in die tijd. Maar het is nog steeds een heel belangrijk onderwerp in de controle van woningcorporaties nu. Ik denk een ander belangrijk onderwerp is de waardering van gronden. Heel veel corporaties zijn gaan speculeren met landbouwgronden in de hoop dat ze daar een bestemmingsplanwijziging of op iets op konden bouwen met zelf of met anderen. Ja, dat is natuurlijk de afgelopen jaren niet een heel winstgevende tak van sport geweest. Dus daar zit veel afwaardering in en veel zorg ook van ons of dat goed gebeurt. Datzelfde geldt overigens voor andere soorten ondernemingen, gemeenten in soortgelijk opzicht. Als ik u nu vraag op dit ogenblik of accountants, controlerende accountants daar op deze punten nu voldoende aandacht geven? Wat is dan uw visie? Ik denk dat iedereen wel erg wakker is geworden. En binnen de corporatielandschap hebben we met dat rapport 2012 gezien dat het goed gaat, dat de trajectcontrole het goed staat. Maar wat ons betreft zou dat ook in de zorg, ook in het onderwijs, ook in de hele semi- en publieke sector op gelijke wijze moeten de druk erop moeten komen. We zien dat gedrag verandert daardoor. Maar wij hebben toch wel, en dat gaan we dit jaar toetsen en in september naar buiten brengen, we hebben toch wel twijfel of het over de hele linie nu is doorgedrongen. En we zien helaas naast de woningcorporaties juist in deze sectoren ook elke keer incidenten opkomen. Ik noem het incidenten niet om klein te maken, maar zo heet het nou formeel. Ja, met ernstige publieke schade, financieel, en publieke commotie en slecht bestuur en alles wat ermee samenhangt. Wat betekent dat ook dat er structurele problemen zitten in de controle door die accountants? Nou ja, er zit
binnen, hè, dan moet ik even de cultuur van de accountsorganisatie uitleggen, hè, van het verleden in ieder geval, waren het niet de meest sexy dossiers. Een accountant die er bovenop de apenrot zat, dat was de accountant die de grote beursgenoteerde ondernemingen controleerde, hè, die daar goede banden had en ook nog allerlei adviesdiensten kon verkopen. Dat hebben we gelukkig, hè, met uw hulp als Kamer, u in het bijzonder, vanaf 2013 van tafel. Dus er moet gerouleerd worden. Er moet een scheiding tussen controle en advies komen om die innige band toch wat wel weg te nemen en onafhankelijk accountscontrole te bevorderen. Dat is heel goed, daar zijn we heel blij mee. Maar ja, ik denk dat er nog veel moet gebeuren. We hadden het er straks al even over, kostprijs hedge accounting. Het kunnen wegstrepen van die posities, zodat je iets netto's overhoudt in je jaarrekening. Even in heel simpele woorden. Ja. De internationale regels van IFRS, die staan dit niet toe. Nee. En Nederlandse beursfondsen die moeten hun jaarrekening inrichten volgens die regels. Woningcorporaties niet. Wat zou nou het effect zijn als we ook in Nederland, want Nederland is volgens mij het enige land ter wereld wat wel mag, cost-based hedge accounting. Klopt dat? Voor zover ik weet is dat juist, ja. Wat zou het effect zijn als we Nederland als enige land in de wereld zegt van oké, tot nu toe mocht het, maar in de toekomst niet meer. We gaan aansluiten met de rest van de wereld. Nou, dat zou wat mij betreft een heel positief effect hebben. We zien gewoon dat als iets er niet in de balans staat, en de accountant controleert vaak balansgericht tegenwoordig, dat het niet meteen op de radar van risico staat bij de accountant. Misschien nu wel gelet op Vestia, maar dat is niet standaard. Dus ik denk dat het opnemen op de balans van zowel je positie in de vorm van welk krediet heb je lopen, en ook de wijze waarop je je rente hebt ingedekt door middel van een hedge, dat je dat los van elkaar moet laten zien. Waarom? Omdat het is niet gewoon een lening met vaste rente. Dat probeert de verkondigers van de cost-based hedge accounting probeert dat aan ons duidelijk te maken. Ja, dat is toch hetzelfde. Of je nu een lening hebt met een variabele rente en een hedge erop, waardoor het vaste rente wordt, of je hebt een lening met vaste rente, is hetzelfde. Zoals u en ik een hypotheek kunnen afsluiten met 10, 20, 30 jaar vast of niet. Maar dat is het niet. Het is echt wat anders. Je kan tussentijds, gaat de rente veranderen. Dat kan ook in heel veel contracten. Dus de variabele rente die gaat wel heen en weer. Wat ook is, het geval is dat je tussentijds misschien het product verkoopt waarvoor je de lening hebt, of vervroegd gaat aflossen. Er zijn allemaal redenen dat uiteindelijk het deel wat je gehedged hebt niet meer aansluit bij je leningportefeuille. En als je eenmaal die methode hanteert, dat kan je op verschillende manieren doen, maar dan geeft de indruk dat het altijd één op één aansluit, wat volstrekt niet het geval is. Mag ik het zodanig samenvatten, meneer Evers, dat u zegt van als we ook in Nederland zouden zeggen kostprijs hedge accounting, dat mogen we niet meer doen, doen we niet meer, dat de zaak er dan qua transparantie en controle beter op zou worden bij die corporaties? Het wordt in ieder geval inzichtelijk wat iemand aan leningen heeft staan en wat iemand aan ingedekte rente heeft staan. Los van elkaar, in de balans, gewoon overzichtelijk naast elkaar. Je krijgt wel dat er verschuivingen door je verlies- en winstrekening gaan. Dat vinden bedrijven niet prettig. Maar nu zie je dat in de toelichting terug. En dan, de toelichting moet een toelichting zijn op wat er in de balans staat. En dat is het niet. Het is een separate manier van verantwoorden nu. Wij vinden dat je dat dus echt in de balans inzichtelijk moet maken. Nou, dat vinden misschien de individuele partijen niet altijd leuk. Maar ik denk met de les die we hier hebben geleerd, hoe fout het kan gaan, dat dit iets is waar we vrij eenvoudig ons kunnen spiegelen aan het buitenland. Oké, meneer Evers, daarnaast, we kennen zelf in Nederland het begrip organisaties van openbaar belang, de zogenaamde OOB's. Ja. Dat zijn bijvoorbeeld banken en financiële instellingen. Als je op die lijst komt die er is van OOB's, dan heeft dat gevolgen voor de zwaarte van de controle. Vat ik dat goed samen? Zeker. Woningcorporaties in Nederland die staan niet op die lijst. Dat zijn dus in die zin geen organisaties van openbaar belang, wat de controle betreft door de accountant. Waarom is dat tot op heden niet het geval? Nou, er zijn twee grenzen die je ten aanzien van je controle in acht hebt te nemen. Eén, is het een wettelijke controle of geen wettelijke controle? We hebben gelukkig in 2009 de woningcorporaties wel als wettelijke controle, terugwerkende kracht over 2009, weten te kwalificeren. En wij vinden nu dat er veel argumenten zijn, publiek geld, groot belang,
en ook grote misstanden om woningcorporaties ook als organisatie van openbaar belang te zien. En het niet zo rigide in te richten conform de Europese regelgeving, maar je mag als Nederland verder gaan. Dat kan de minister vrij eenvoudig doen en dat zullen we meegeven in de evaluatie van de wet toezicht op accountsorganisaties. In september zal het leiden ook tot een rapport, het komt allemaal samen in september. Om hem mee te geven van alsjeblieft zorg ervoor dat die corporaties ook gaan kwalificeren als organisaties van openbaar belang. Met een algemene maatregel van bestuur kan de minister dat doen. Dan zijn er nog die anderen, de zorg, onderwijs, semi-publiek, publiek, die zijn niet eens wettelijke controle op dit moment. Dus daar hebben we echt nog veel meer achterstand. Akkoord. En dan moet je de twee stapjes maken. Ja, daar zullen ongetwijfeld andere collega's ook weer naar gaan kijken. Maar mag ik het wel samenvatten dat u zegt dat het aanbevelenswaardig is sowieso om woningcorporaties op die lijst met OOB's te zetten, zodat de controlecriteria verzwaard worden? Dat is hard nodig. De enige garantie dat die accountsorganisaties consequent de hogere kwaliteitstoets hanteren, is dat het een OOB-organisatie is. De enige mogelijkheid dat wij daar extra nadrukkelijk op kunnen toekijken, dat daar ook gerouleerd wordt, dat er ook scheidingcontroleadvies komt en een auditcommittee functioneert, is het zijn van OOB. Anders is er geen enkele waarborg dat dat gebeurt. Ja, en de wettelijke scheiding die we nu hebben van advies en controle en de roelering, dat zijn dus ook aspecten die meehelpen in de verbetering van de controle. Ja, het zou veel mensen verbazen, die geldt niet voor woningcorporaties. En dat is Want? Omdat ze geen organisatie van openbaar belang zijn. En dan gelden al die eisen die we hebben gesteld, gelden niet. En hier had het... Ik was hem even kwijt. Dat geldt natuurlijk, scheiding van advies en controle en roleren geldt alleen juist bij OOB's. Exact. Dus u zegt ook, als woningcorporaties OOB's worden, gelden die extra criteria ook nog eens bovenop de überhaupt als waardecontrolecriteria. En dan heb je dus een nog transparanter, strakker pakket. Ja, met andere woorden, de zorgvuldige waarborgen waar we nu toch met z'n allen van overtuigd moeten zijn dat die juist ook voor woningcorporaties moeten gelden, die worden verankerd in het zijn van OOB. Goed, meneer Evers, dan nog een paar vragen over Vestia. Zo'n schandaal van die omvang, überhaupt schandalen bij woningcorporaties, die zorgen voor een verslechtering van het vertrouwen van consumenten en bedrijven in accountants. Want dit speelt natuurlijk een rol mee hoe zij hun controlewerk doen. En we hebben dat ook bij die commissie De Wit gezien over financiële instellingen. Die accountant op een gegeven moment, die wordt niet langer vertrouwensman in het maatschappelijk verkeer. Want mensen denken van het gaat gewoon niet goed. Als we nu naar de AFM kijken, die dan weer die accountants controleert. Had de AFM op haar beurt niet ook zelf eerder en scherper kunnen zijn met die taakinvulling van accountants in die corporatiesector? Alles kan, maar de corporatiesector valt dus buiten de scope van ons toezicht, buiten de reikwijd van ons toezicht. Dus we nemen het wel mee in de zin van dat we een dossier van een destijds, 2008, niet-wettelijke controle en terugwerkende kracht 2009, wettelijke controle erbij kunnen halen. Maar we hadden geen enkel signaal dat bij woningcorporaties zoveel misging. Althans, bij een aantal woningcorporaties zullen er ook zijn die hier met hun vingers afbleven. Dus wij hadden geen enkel signaal in onze risicoafweging van welke soort dossiers gaan wij nu in ons onderzoek meenemen, dat de corporaties onder zouden moeten vallen. Dat was het moment van de financiële crisis. Dus we hebben de financiële instellingen genomen. We hebben de automotive industry, die lastig had, hebben meegenomen. Nou, daar hebben we een andere risicoweging. Ja, ik kan de vraag nog, die ik net zei, nog iets preciezer afbakenen. Stel, na dat onderzoek in 2010 zou er nog wat scherper zijn doorgepakt. Zou dat nog een effect gehad kunnen hebben op die debacle bij Vestia, dat niet zo groot was geworden? Nee, dat denk ik eerlijk gezegd niet. Nee. Ja, wat wij niet weten. Het is heel lastig om nu te zeggen van als we veel meer hadden gedaan. Maar corporaties staan zo ver af van het primaire domein van de AFM. Dat richt zich echt op de accountant. Dat richt zich op de financiële instellingen, de beursgenoteerde ondernemingen. En juist dus niet op de woningcorporaties. Ik kan die vraag ook zo interpreteren als het een organisatie van openbaar belang was geweest. Had het dan wat uitgemaakt? Dan denk ik wel. Als het eerder was geconstateerd dat het de hogere waarborgen. Maar goed, zou het ook kunnen helpen als de AFM, als toezichthouder op accountants, zelf wel namen van kantoren en accountants mag noemen, als uit een onderzoek van AFM blijkt dat er fout gaat? Hè? Zeg maar naming en shaming. Zou dat kunnen helpen? Dat helpt. Overigens hebben we dat vanaf 1 januari dit jaar ook dat we dat kunnen. En we hebben al aangegeven als AFM dat we dat in ons rapport van september ook gaan doen. Dat zou helpen. Want ik vind, zijn allemaal concurrenten van elkaar, de Big Four en de anderen ook. Maar je moet concurreren op kwaliteit. En alles wat wij kunnen bijdragen om inzichtelijk te maken
hoe het met de kwaliteit gesteld is, kan bijdragen aan een betere marktwerking, een eerlijkere marktwerking. En we zullen in ons rapport in september dan ook uitdrukkelijk de namen noemen van hen die het goed doen, minder goed doen. Misschien doen ze het allemaal goed, misschien doen ze het allemaal minder goed. Daar kan ik niks over zeggen, maar dat gaat op naam. Akkoord. Meneer Bashir, nog aanvullend dit punt? Nee? Dan is het woord nog aan collega Groot. Ja, voorzitter, nog een korte aanvullende vraag. Er was een procedure gestart tegen Klop. En er werd wel gesignaleerd dat het heel alert was dat, dat het probleem van die derivaten, de risico's van die derivaten, werd gesignaleerd. Maar uiteindelijk was het voorwerp van onderzoek dat er verkeerd is omgegaan, geen goede conclusies getrokken zijn uit dat onderzoek van VAS. Ja. Er was ook nog een hele andere kant aan die accountants controle, namelijk de organisatie van het kasbeheer bij Vestia. Dat werd door de heer Klop als adequaat beschreven. In de zin dat er werden twee handtekeningen gezet, er was een front en een back office. En we weten tegelijkertijd dat een papier een werkelijkheid beschreef. Ja. Heeft het AFM-onderzoek dat niet gesignaleerd? Kijk, want wij geen onderwerp van de klacht geweest. Ja, misschien goed te stellen, wij doen het werk van de accountant niet over. Dus we kijken ernaar wat de accountant in zijn dossier heeft staan en of dat wat ons betreft een voldoende onderbouwing is voor zijn oordeel. Als hij in zijn dossier heeft staan dat hij dat heeft geverifieerd en door de volgende methode toe te passen, ongeacht of dat uiteindelijk het juiste verhaal is, wij kunnen dat niet overdoen. Wij kunnen niet het werk van de accountant overdoen. Dus dat is hier met name de reden geweest. Als wij in het rapport zien dat hij de interne beheersing heeft gecontroleerd door middel van een controletechniek die wat ons betreft passend was, ja, kunnen we niet nagaan of hij dat uiteindelijk niet goed heeft gedaan. Dus we zitten wel echt, en dat is misschien goed hier, we zitten echt in een helikopter als AFM voor wat betreft de toezicht op de onderliggende dossiers, op echte administratie van de controlecliënt. Wij richten ons op die accountant en kijken of hij, zij, zich heeft gehouden aan de nadere voorschriften en de controlestandaarden die voor hem of haar gelden. En wij hebben geconstateerd dat daar allerlei gebreken zijn. Laten we daar geen misverstand over bestaan. Dat hij wel die deskundige heeft ingeroepen, maar zelf daar onvoldoende extra werkzaamheden op heeft verricht. Maar het totaalbeeld, gelet ook dat anderen al een klacht hebben ingediend, was voor ons dat we denken dat het weinig kans van slagen bij de accountantskamer heeft. Maar ligt hier dan toch niet een probleem? Want die Klop heeft dan allerlei voor hem vereisten afgevinkt, beschrijft daarmee een papierwerkelijkheid die niet bestaat. En u gaat controleren of die vinkjes inderdaad goed zijn gezet. En op die manier komt nooit een wezenlijk probleem boven water. Nou, wij doen wat meer dan de vinkjes stellen, want anders wordt het wel heel makkelijk. Nee, we kijken daadwerkelijk wat er ook in zijn dossier zit. En wat ik zeg, we hebben daar tekortkomingen geconstateerd. Maar gelijkertijd, voordat wij een klacht bij de accountantskamer hebben, het werk wat daarin gaat zitten, we hebben daar goed naar gekeken. Wij denken dat meneer Klop, laat dat hier helder zijn, aanzienlijk betere controle heeft verricht dan meneer Noorlander. De risico's bij Vestia in de jaren dat Klop er was, waren vele malen kleiner. Dat is nog steeds heel hoog, maar vele malen kleiner dan de jaren dat Noorlander zijn controle deed. Dat hij uiteindelijk een externe derivatendeskundige aanhaakte, die dan misschien iets te makkelijk een advies gaf van zo kan het. Ja, daar heeft hij op vertrouwd, wat ons betreft te naïef. Maar er zitten allerlei stappen in het proces en wij richten ons op de naleving van de controlestandaarden, waarvan wij zeggen, niet goed, maar ook niet volstrekt, volstrekt niet aan de maat. Dus per saldo, te weinig argumenten vanuit de AFM om te zeggen dat rechtvaardigt de inspanning van een terugklacht. Dus die controle was minder slecht dan die van vele malen minder slecht. Noorlander. Meneer Noorlander, zijn controle, daar wil ik ook nog wel iets over zeggen om het te duiden. U heeft het gehad over hier over het spreadsheet van meneer De Vries. Meneer Klop zei dat het spreadsheet heel uitgebreid was volgens mij en vele tabellen en achterliggende dingen telde. Wij hebben ook naar dat spreadsheet gekeken, ten aanzien van onze klacht naar meneer Noorlander. Het telt niet door. Er zitten gewoon echte telfouten in. Er staan een heel aantal derivaten niet in. We hebben geconstateerd dat, dus het spreadsheet zelf is gewoon incorrect, onjuist en onvolledig. We hebben ook geconstateerd dat de steekproef die vervolgens door meneer Noorlander werd genomen, 10 uit 356 contracten, zijn de meest recente, de meest, wat dan heet plain vanilla,
contracten. Dat heeft hij geconstateerd. Oké, dat was goed. Maar op geen enkele manier de moeilijkere contracten, de structured elementen of de swaptions, wat hebben we allemaal, die heeft hij gewoon niet gecontroleerd. Nou, dat is echt wel, daar is dan echt iets wezenlijks aan de hand. Vandaar dat ik zeg, de controle van de heer Noorlander is vele malen slechter geweest dan die van meneer Klop. Dank. Goed, meneer Evers, we zijn aan het einde gekomen van het openbaar verhoor. Een slotvraag van de voorzitter. Uit ons onderzoek is gebleken dat KPMG kwam binnen als nieuwe controlerend accountant na de contest te hebben gewonnen. Wij hebben hier in het openbaar verhoor begrepen van getuigen dat het feit dat ze een stuk goedkoper waren, was één van de argumenten, maar niet doorslaggevend. Wat we wel zien is dat ze het voor een aanzienlijk lager bedrag deden dan Deloitte in de jaren daaraan voorafgaand. Daaruit zou je kunnen concluderen dat het commerciële aspect van ergens binnenkomen bij een controleklant erg belangrijk is om voor de eerste jaren voor een heel laag bedrag in te schrijven. Dat commerciële aspect wat we daarin terugzien, zou dat nog een rol kunnen spelen op hoe breed of hoe diep een accountant gaat in die eerste jaren met uren die hij toch moet terugverdienen? Nou ja, het is een afweging van commercieel belang ten opzichte van het risico dat kwaliteit daaronder leidt. Om nu een uitspraak te doen als toezichthouder dat wij vinden dat de prijs te laag is, dat doen we niet. Dat doen we ook hier niet. Ik denk overigens dat de verdiensten in de accountantsector nog steeds relatief hoog aan de maat zijn. Dus dat had ook met wat minder partnerinkomen en wat meer uren misschien prima opgelost kunnen worden. Maar daar is niet voor gekozen. Er wordt door de sector vaak gesteld van ja, er zit heel veel prijsdruk, dus we hebben minder uren. Maar die wil ik wel even wegnemen. Dat men uit commercieel belang ervoor kiest om voor een lage prijs in te zetten, mag op geen enkele manier of op geen enkele wijze de gevolgtrekking hebben dat er minder uren worden verspijkerd. Je dient als accountant ten behoeve van het maatschappelijk verkeer het nodige te doen voor je controle. Als er meer uren voor nodig zijn, dan is dat de investering die je doet. Als je een keer een makkelijke klant hebt die alles goed voor elkaar heeft, dan wordt het je vrij makkelijk gemaakt. Ook dat kan. Maar het commerciële belang mag nooit en ten nimmer de kwaliteit negatief raken. En als het hier gebeurd is, dan kun je allemaal discussies voeren van moet het dan voor een hogere prijs of moet erop toegezien worden? Maar dit is een commerciële keuze. Mm. En ik begrijp voor een nieuwe klant dat ze soms wel wat geld erbij willen doen, zoals ze het dan zelf noemen. Dat kan een business case zijn. Maar laat het heel helder zijn. Kwaliteit staat bovenaan en dat moet het altijd staan. Voor alle duidelijkheid, ook onze commissie weet dat niet of dat hier een rol heeft gespeeld. Ik vroeg er gewoon na bij u. Meneer Evers, bedankt. Het beeld is helder. Ik sluit deze vergadering. Dank u wel.